Wie zijn ze? Ik ben Joke, ik doe journalistiek en ik heb gekozen voor televisie, radio en online. En ons perscafé gaat over de wegwerkmaatschappijen. Ik ben Tina, ik heb hetzelfde gekozen als Joke uiteraard. En ons perscafé gaat over crowdfunding en wij crowdfunden ook zelf een project. Wat doen ze? We hebben voor het thema wegwerkmaatschappijen gekozen omdat wij dat een beetje meer aan de aandacht willen stellen. Hoeveel dat wij verbruiken, hoeveel rommel dat wij maken, waar gaat ons eten naartoe, waarom gebruiken wij zoveel verpakking, waarom verbruiken we eigenlijk zoveel. En wij vonden dat heel interessant en daarom hebben wij daarvoor gekozen om zoiets te doen. Dus zeker allemaal komen. We hebben gekozen voor crowdfunding omdat dat blijkbaar toch nog niet zo bekend is. En wij willen dan aan de mensen tonen wat crowdfunding is. En we doen het zelf om te tonen hoe moet je dat eigenlijk doen. En we trekken dat zelf door in ons sport- en cultuurgedeelte omdat ook daarin gecrowdfund wordt. Dus je moet ook altijd naar dat van ons komen. Naar alle drie komen. Wat drijft hen? Het Verscafé is eigenlijk een talkshow. En dat er dus effectief live gasten op worden uitgenodigd, waarvoor reportages worden gedraaid, die dan zo'n beetje de show aan elkaar plakken met presentatoren. Dus echt the real deal dat wij moeten doen als een eindwerk voor ons eerste semester. Dat is het eigenlijk. Op 2 december kunnen jullie naar het perscafé komen over de wegwerpmaatschappij. En op 9 december kunnen jullie naar het perscafé komen over crowdfunding. Dat is 2 keer hier op het 10e verdiep op de Kantienberg op Artevelde. En we beginnen telkens om 8 uur. Voetweg 66. Mede mogelijk gemaakt door Stuvo.